Hallo en leuk dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe aflevering van de Sims 300 Baby Challenge hier op Gewoon NL Gaming. Suzy is net wakker, gaat even naar WC en Doja. En dan zullen dit kleine mannetje hier eens leren praten. En dan kunnen we hem laten groeien. En dan kan hij geld voor ons gaan verdienen. Ja. Want wie niet? Barney. Heel nodig. Anders kunnen we niet de rekeningen betalen. Dat is wel de bedoeling. Oké, is hij? Oh jee, je hebt nog maar één dag om de rekening van 53 Sims te betalen. Oh. En dan gaat weer een deel van ons geld. Ja, niet samen wippen. Eerst het kind leren praten, daarna mag je eten. Geen tosti? Waarom geen tosti? Zie je niet een tosti? Please, tosti? Ik wil een tosti. Nope, nog steeds geen tosti. Nog niet, we gaan geen buggy kopen. Dat gaan we ook niet doen, daar heb ik geen zin in. Oh, hij heeft leren praten. Wat heeft hij nou nodig? Oké, hij moet eten. Jij mag zo eerst eten. Jij mag zo eten. Oh, oh. Gossie, Caleb heeft net leren praten. Nu moet je bedenken hoe je Caleb weer stil krijgt. Ja, dat is de vraag. Maar dan maakt het allemaal niet uit, want hij gaat zo meteen opgroeien. Waarom? Nope. Waarom zijn die bloemen? Ik hoef geen bloemen. Weg met de bloemen. Ik wil een tosti. Nee. Ga het huis maar opruimen. Ga die potje maar leeg gooien. I don't know. Ah, bah. Ja, vies. I know. Zal dat ding hem eraan? Nee, wel. Wat haalt hij nou weer? Ga maar plassen. Mama gaat hierheen. Mama moet wachten op de tosti. I want a toaster. Ga die maar buiten zetten of zo. I don't know. Nou, tosti? Ik zeg nee. Oh mijn god. Wat is dit met die Sims, joh? Nou, taart. Taart. En ik heb besloten dat Caleb bij ons in bed moet, want we hebben geen geld voor een bed. Maar altijd fijn. Ja, maar we hebben geen tosti's. Wij blijven de lunch. Taart verkopen. Jee, tosti? Nope, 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 ga hier mee. Ja, nu? Ja, tosti. Hehe. Dankzij jouw voedkundige kwaliteiten mag je nu eigenschap voor Caleb uitzoeken. En hij wordt een ijzelganger. Ik weet alleen niet of dat zo slim is in een huishouden met heel veel. Ik heb trouwens één probleem. Mijn eigenschappen pakken niet altijd. Dus. Ik ga dat dus even in de Creative Sim ga ik dat even aanpassen. Ga ik even ijzelganger toevoegen. Ga ik hem gelijk een makeover geven. Want hij ziet er niet uit. En dan ben ik er zo weer terug. Tot zo. Zo, Caleb heeft de makeover gehad. En hij moet slapen. Suzy McMayo is trots dat Caleb McMayo net een kind is geworden. Kijk hoe je kroost opgroeit. Het is een prachtige herinnering van elke ouder. Ja, tuurlijk. Daarna ga je maar even naar de wc. En daarna ga je maar schrijven, want... Schat, je weet dat we geen geld meer hebben, hè? Je wilt allemaal dingen kopen, maar... Ja. Ik zei slapen.
slapen, maar het betekent heel iets anders dan... Wie zat er nou weer aan de deur? Oké, wat? Het is een deur. Oké, die gaan. Die maken geluid. Het kan me niet schelen wat anderen denken. Ik vind je hot. Ik vond het leuk je te ontmoeten. Misschien kunnen we een keer op een echte date gaan. Oké, vragen weg te gaan. Want mevrouw moet schrijven. Nee, ik wil geen computergames spelen. Schrijven. Suze heeft haar hoofdstuk van blablabla en daar 15 sims al aan mee verdiend. Dat is never nooit genoeg, maar goed. Hij wil een speeltafel en sociaal doen met een bovennatuurlijk wezen. Nope, not gonna happen. We hebben geen schaaktafel. En het zijn weer 15 sim dollars. Kom op. Bijna. Je kan het. Ik geloof in je dat je kan. Je kan het. Kom op. Oh. Als hij wakker is, gaat hij eerst even zo'n plas opruimen. En dan gaat hij douchen. De nieuwe science fictie. Bla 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 van Suzy. Het hoge forse effect zoekt de spanning van een hitfilm op. Het bestaat uit 152 pagina's, borden voor technologie en ruimteschepen. In sommige kringen wordt het vergeleken met een gids voor de reistoerist. Suzy zal in totaal 6 keer royalties ontvangen van 84 sims dollar. Oké. Fijn. Never not genoeg. Maar ze gaat slapen, dus ik kom... We gaan geen boom uitkomen. Ik kom zo weer bij je terug, tot zo. Oké, Caleb is net wakker geworden en mevrouw ook. Waarom, weet ik niet. Maar goed. Gema, ga jij dan een bijt maar op... Niet het bed schoonmaken! Oh my god. En waterbom weg te houden. Nope. Ik weet dat je honger hebt. Je moeder is ermee bezig. Heb geduld. Oh my god. Waarom? Hè? Oh ja, ik ging heel even wat doen. Die kwam weg. Die daar. Hebben we genoeg geld? Ja, net. Als we nou een rekening krijgen, hebben we een probleem. Je mag zo eten, mama is bijna klaar. Ik zeg schilderen. Oh my god. Ja, ga allemaal hierheen. Mama zegt, zie, daar is je eten. Huppatee, bord pakken. Altijd fijn dat Sims dingen niet willen gebruiken, maar ze vies. Wacht heel even. Kan hij dit oprapen? Of zo. Het riep mijn naam. En als hij je naam roept, dan moet je eraan toegeven. Eigenlijk niet, maar... En daarna ga je schilder oefenen. Daar ben je toch al mee bezig. Oké, dan ga je gebruiken en dan ga je douchen. Niet douchen. Dan ga je dus repareren. Waar is mijn zoon? Waar is Caleb? Caleb is kwijt. Oh. Hij gaat serieus omlopen terwijl ze daar... Oh mijn god. Meen je niet? Caleb heeft onbewerkt smaragd gevonden. De geschatte waarde is 22 sims dollar.
Caleb heeft onbewerkt de bloedsteen gevonden. Onbeschat waard is $62. Suzie McMahon heeft net 128 sims afgediend aan royalties van boeken. Nou, dat is ook lekker veel. Maar niet heus. Kom op man, het is er niet zo lang om de douche schoon te maken. Goed zo. Oh. We gaan geen carrière opzetten, want je mag niet. Maar dan ga je het huis gewoon maken. Wat kunnen we daar doen? Dan ga je maar even dansen of zo. I don't know. Oh wacht, nee. Is er iemand online? Sam. Tot was de volgende. Oh nee, Sander. Bel niet steeds. Ik heb er zo'n hekel aan. Serieus, ik heb echt een hekel aan. Steeds die telefoon afgaat. Hoppakee, mevrouw is blij. En we kunnen iets kopen. Waar is het? Daar is hij. Blub, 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 blub. En waar is hij nou? Vruchtbaarheidsbehandeling vergroot je kans op een zwangerschap. Tweelingen en drielingen zijn ook gebruikelijk. Die wou ik hebben. Because we need more babies. Caleb hoopt met behulp van doeken en kwast de wereld om hem heen beter te begrijpen. Verf heeft weinig beperkingen. Caleb moet zijn creativiteit en verbeelding ontwikkelen om een ware meester te worden. Oké, maar ben je al bijna klaar? Joep. We gaan geen baktafel kopen. En we gaan ook niet naar een kuur hoor, want je mag niet naar buiten. Alleen naar het ziekenhuis. Maar niet naar buiten. Dat gaat wel goed. Moet ook. Die baby zal zo wel komen, denk ik. En de baby komt eraan. Oké, naar het ziekenhuis gaan. Nee, jij gaat verder met schilderen. Je moeder heeft al een kind gehad, dus die weet hoe het gaat. Serieus, als je aan het bevallen bent en je wordt gebeld, hoe irritant is dat dan? Ga niks. Schreeuw niet zo, ze is alleen maar aan het bevallen. Je moet naar de wc. De wc. Meestal scheelt. Nee, we gaan geen sociaal doen met de boven natuurlijk. Ik moet mijn namen zoeken. Waar gaan mijn naampjes? Noep. Oh. Ik ben mijn babynaam kwijt. Shit. Gefeliciteerd met een kleine knul. Het valt niet mee om zwanger te zijn, maar Suzie wist er het beste van te maken. De baby is geboren met aangeschappen licht slapen en kleuns. Hoe wil je hem noemen? Ja, ik ben mijn baby namelijk kwijt. Ja. Ik noem hem Jordi. Waarom niet? Gefeliciteerd met een kleine knul. Het valt niet mee om bla bla bla. De baby is geboren met aangeschappen makkelijk onder de indruk en houdt van buiten. Hoe wil je hem noemen? Bull. Billy. Wat was het? Twee baby's? Oké, fijn. Oh nee, sommige jonge sims zijn achtergelaten omdat er niet genoeg andere sims waren die hem konden dragen. Boyd is de trotse vader van een twee en Susie net bevallen van de twee baby's die Jordi en Billy heten. De baby's op afvoer zal binnen naar huis brengen en verzorgen. Dat is niet nodig. En we gaan niet trouwen. Oh mijn god, ga.
Je hoeft niks te doen. Wegsturen. De fles geven. Knuffelen. Blubbers baby. Ik zie zijn voetjes. Spelen met. En dan jullie in de wieg leggen. En dan fles geven. Knuffelen. En het spelen. En dan. Kerp en schilderij te waarde van Violet Simdollar gemaakt. Oké. Okay. Fijn. Nog even naar de wc. En de wc. En dan gaan we een klikje opeten. En dan ga je slapen. Ja, die Lorca. Oh, wacht. Ik moet even die... Ja, ik moet haar baby eens opschrijven. Dus Jordi en Billy. Jordi en Billy. En ik had wel in naar bed moest. Maar ze is lekker eigenwijs was doen. Leg hem dan maar in bed. Caleb gaat naar bed. Dus zal ook zo gaan. Dan ga ik afsluiten. Waarom moet je dat nou per se weer opruimen? Oké, dan ga ik hier afsluiten. Dan wil nee. Yeah. Oké, dan ga ik hier afsluiten. Als jullie tips, namen, suggesties of iets anders hebben, laat ze achter in de reactie. Vergeet niet om het blauwe duimpje omhoog te doen. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Houdoe! Wij zijn eigenlijk op zoek naar mensen voor ons kanaal, omdat we wel een beetje uit gaan breiden. En we zoeken eigenlijk drie verschillende mensen. Voor drie verschillende...